Eerst hielden ze een staakerven, maar verleden jaar had de jongeren een degelijk gebouwtje Delstedt onder Hegewald bij de Valom. Mooi op de romte, zodat net iemand de lijst van had. De meeste buurtbewoners hadden geen moeite mee, maar in je buurtbewoners jocht de keet net zitten en klagen het met succes bij de gemeente. De keet is eigenlijk al dicht, maar dit is een illegale bijeenkomst, of net? Ja, het zou al, ja. Dat komt het wel op wel. In van de week hebben we wel dicht en ja, zeer pittig al, ja. En ja, van de week hebben we er al gehad mee aan, we moesten. We zitten hier in de Warp, ik zal het 10 keer deze kant uit, zo weet je al. Maar dat kan ook mee betekenen, ja, weer dicht, geen heb meer. Maar ja, dan komen dus klachten, dus je hoort hier huizen als beesten en je bent dronken en een soort leven. Ja, ik vind dat het 100% afvalt, want hier hebben we je borden, hier daarachter hebben we hele borden mee en alle borden die bent er glad mee eens om aan te zeggen, iedereen vindt het geweldig en nou, dan hebben we hier die zei van ja, dat kan net, dus dat vind ik een beetje apart om alle uit te doen. De gemeente wil geen commentaar aan. Deze zaak luidt te gevoelig, zei de voorlichter. Krek, omdat het maar om in je persoon gaat. Ook al hassen de jongeren liever in een ketels op stritten, in zo'n geval stiert de gemeente eens machteloos. Bij klachten matten ze de drank- en horecawet handhaven en de keet sluiten op dreiging van een dwangsom. Toch begrijpen de jongeren het net. En indien het laatste van haar politie weer aan, dus dat is ook een goed teken, dat valt ook daar. De oorlijst weer was zonder keten, want dan hing je hem op straat. Dan hing op straat dan. We zitten hier nou, we gaan een complete week bezig om samen te zijn, dus we ben nooit op straat. Hoe maar dat nog verder? Ja, dat weet we eigenlijk net. We zijn er eigenlijk mee aan, dus ga je een oplossing dan...